Ik sta hier bij een van de borden van het Bovenkoeswijnen Natuurreservaat. Dit reservaat werd in 1986 ingesteld op basis van de vele ecosystemen die er voorkomen, inclusief de grootste bruinzandsavanne in Suriname. En die ziet u hier om me heen. Ook werd het reservaat ingesteld omdat er destijds veel orchideeën, zeekoeien, kaimannen en reuzenotters voorkwamen. We gaan een beetje rondkijken in het Koeswijnen Natuurreservaat en nagaan hoe het nu gesteld is met het reservaat. De weg naar het Bovenkoeswijnen Natuurreservaat is niet altijd gemakkelijk. Vooral in de regentijd zijn er diepe plassen. En kunnen er bomen over de weg liggen. Het gebied is vooral beschermd geworden omdat het de grootste bruinzandsavanne van Suriname bevat. In een bruinzandsavanne is het zand minder uitgeloogd dan in een witzandsavanne. De typerende vegetatie is kort gras met daarin struiken en lage bomen. De struiken en bomen houden meer water vast dan het omringende grasland, waardoor zij vaak omringd zijn met vochtminnende palulus of heliconia's. En andere planten zoals deze Sabana bromchi. In de savanne komt ook een boomsoort voor die nooit hoger wordt dan een paar decimeter. Een speciale aanpassing aan een omgeving waar vaak brand woedt. Dat het een boom is te zien aan de houtige stam. Ook bij de dieren zijn er soorten die specifiek in savannes voorkomen. Zoals termieten die hun nesten op de grond maken. De dieren zijn vaak fraai gekleurd zoals deze sprinkhaan. En deze rups. Aan het begin van de droge tijd is er een explosie van gele vlinders. Zij verzamelen zich op plaatsen waar de bodem bepaalde mineralen en zouten bevat die zij nodig hebben als voedingsstof. Sommige savannesoorten zijn dezelfde als die uit uw tuin in de stad, zoals deze fluitkikker en deze Anolis hagedis. Omdat tuinen veel overeenkomsten met savannes vertonen, hebben deze soorten ook een goede woonplaats in de stad gevonden. De savanneschildpad leeft in savannes en bossen grenzend aan savannes. Hij heeft rode schubben op de poten en soms ook op de nek en kop. Dit in tegenstelling tot de bosschildpad, waar alle schubben geel zijn.
Tijdens een van onze tochten door de savanne kruipt een krarasniki of wormhagedis over de weg. En dan? Laten we zien hoe groot hij is. Het is geen slang en ook geen hagedis, maar een aparte groep van ongevaarlijke dieren binnen de reptielen. 40, 50 centimeter. Het is een heel groot exemplaar. Wat eten deze beesten? Volgens mij wormen en insecten en dergelijke. Zet die hagedis weer op de vang. Joegoe, joegoe, joegoe. En 's nachts steekt er plotseling een slang de weg over. En natuurlijk wil ik hem vangen. Maar dat gaat niet altijd goed. Maar gelukkig is hij niet giftig. Het is een prachtige savanne boa. Na hem bekeken te hebben, wordt hij weer losgelaten. Een andere reden om het gebied te beschermen is de rijke Koezewijnenrivier. Het is een hele mooie rivier, die Koezewijnenrivier hoor. Het is nu laagwater en er zijn heel veel boomstammen. Dat is een beetje moeilijk varen. Langs de rivier zijn veel mooie bloeiende bomen te zien, zoals deze boskakao. Beneden stroom zijn er grote open zwampen langs de rivier. Meer bovenstrooms wordt de rivier vooral geflankeerd door vrij open zwampbossen. Deze lopen in de regentijd onder water. Eigenlijk is het grootste deel van het gebied dan overstroomd, met slechts een aantal eilandjes die boven het water uitsteken. De regentijd is ook de periode waarin de meeste aquatische soorten, zoals vissen en kaimannen, zich voortplanten. De Koezewijnen is een zwartwaterrivier met weinig voedingsstoffen, wat vooral bovenstrooms goed te zien is. De weinige waterplanten hebben meestal speciale aanpassingen aan voedselarm water. Blaasjeskruid bijvoorbeeld komt aan haar voedingsstoffen door kleine waterdiertjes te vangen en te verteren. De uitgestrekte zwampen langs de rivier maken tijdens de regentijd veel extra voedsel beschikbaar. Bij wijze van spreken wordt de rivier tijdens een deel van het jaar veel groter. Daardoor is de rivier toch zeer rijk aan vis. Met toestemming van de afdeling Natuurbeheer plaatsen we een net om na te gaan wat voor vis er in de rivier zit. Vooral patakas, walapas en noya's zijn algemeen. Een vis die vooral op de boomstammen die in de rivier liggen leeft, is de warawara. Deze vis heeft een speciaal aangepaste bek om algen af te schrapen. Vanwege de rijkdom aan vis komen er ook veel watervogels voor. De chonchon of mangrovenreiger is een algemene vogel die ook rondom Paramaribo voorkomt.
Hij vist meestal vanaf lage, boven het water hangende takken. Ziet u die op een slang lijkende spitse kop uit het water komen? Het zijn de hals en de kop van de duikelaar of Amerikaanse slangenhalsvogel. Deze vogel gaat het water in om te vissen en om aan vijanden te ontkomen. Dit exemplaar zit 's ochtends vroeg op te warmen in de zon. Het is duidelijk dat wij niet de enigen zijn die last hebben van steekvliegen. Langs de rivier komen 5 soorten vismangs of ijsvogels voor. De groenbruine ijsvogel behoort tot de middelgrote soorten. Heel zeldzaam zijn maskerstekelstaarten, een soort doks. Ze leiden een verborgen levenswijze in zoetwatermoerassen en kreken. Het kozewijnengebied is ook rijk aan andere vogels, zoals deze donvoru of gevlekte baardkoekoek. En deze grammankoorke of groenstaartglansvogel. Biggie kalfoetenboys of grote annies leven in lawaaierige groepen in de struiken langs de rivier. In de stad is meestal een kleinere soort te zien. Goed gecamoufleerd is deze agama of mopskopleguaan die altijd nabij water te vinden is. In het bos langs de rivier komen verder ook veel apen voor, vooral monkey monkeys of doodshoofdaapjes. Ze kijken voortdurend om zich heen op zoek naar voedsel en of er geen gevaar dreigt. Gevaar van bijvoorbeeld deze pakani-akka of wurgarend. Normaal gesproken is deze arend licht van kleur, maar dit exemplaar behoort tot de zeer zeldzame zwarte vorm. Na de gonini is deze de grootste roofvogel van Zuid-Amerika. De topcarnivoren in de rivier zijn de Biggie Watradagus of reuzenotters. Het proestende geluid dat ze maken geeft aan dat ze onraad bespeuren. Otters leven in groepen van meestal 5 tot 9 dieren, veelal 1 of meerdere paren met jongen. De grootste zoogdieren in de rivier zijn echter de zeekoeien, maar deze worden vanwege hun verborgen levenswijze haast nooit gezien. 'S Nachts gaan wij op zoek naar kaimannen, slangen en andere nachtdieren. Een van de meest algemene nachtdieren is de witte kaiman of brilkaiman. De dieren zijn erg schuw en duiken snel onder. Deze soort wordt maximaal 2,5 meter lang. Behalve de brilkaiman komt ook de riddikaiman of dwergkaiman in de rivier voor. Deze wordt niet groter dan 1,80 meter. Over de levenswijze van deze soort is nog niet zoveel bekend. De slanke boomboa jaagt vooral op vogels die op takken zitten te slapen. Om ze te detecteren heeft hij behalve goede ogen om in het donker te zien en een goede reuk via zijn tong,
ook nog warmtegevoelige groeven in zijn lippen. Ook sommige vogels zijn 's nachts actief, zoals de arapapa of schuitbekreiger, die langs de rivieroever zoekt naar vissen en insecten. Veel zijkreken van de Koezewijnenrivier hebben in tegenstelling tot de rivier zelf een dichte begroeiing van waterplanten, met name waterlelies. Deze kreken vormen een belangrijk voortplantingsgebied voor kaimannen, omdat de jongen tussen de vegetatie goede schuilplaatsen vinden tegen predatoren en ook is er voldoende voedsel aanwezig. Ook langs de kreken treft men veel vogels aan. De tigriforu of rosse tijgerroerdomp heeft een roodbruine kap en kraag en een vrij donker lichaam als hij volwassen is. Jonge dieren hebben een lichtbruin gestreept patroon. Deze dieren zijn goed gecamoufleerd en blijven vaak als bevroren staan om niet gezien te worden. Bovenstrooms wordt de rivier steeds smaller en het zwambos om de oever wordt steeds lager. De bomen zitten hier vaak vol met allerlei epifieten, zoals deze araceeën. En orchideeën. Hier de kaneelorchis. Soms wordt men verrast doordat de rivier zich plotseling verbreedt. Hier hebben Ridibanabikkies of roodstuitbuidelspreeuwen een nestelkolonie gemaakt. De nesten worden geweven van allerlei grassen. De baltsroep wordt begeleid door schuddende baltsbewegingen. De kleine zwampen langs de oever bovenstrooms zijn een ideaal biotoop voor allerlei dieren. Libellen komen in vele kleuren voor. De jongen van de kapanki of jacana hebben een gestreepte kop. Deze vogels hebben verlengde tenen om gemakkelijk op de waterleliebladeren te kunnen lopen. De volwassen dieren zijn roodbruin met zwart. Bij de balt sleept het mannetje nestmateriaal aan en gooit dit op een hoop.
Het wijfje komt kijken. Een onderdeel van het paltsgedrag is dat het mannetje gehurkt gaat zitten. Als het wijfje dit ook doet, betekent dit dat ze bereid is om te paren. Het mannetje reageert echter nog niet. Ze gaat het nog een keer proberen. Nu landt het mannetje dan toch op de rug van het vrouwtje. Maar het blijkt slechts een oefening te zijn voor de werkelijke paring. Enige tijd na de paring worden 2 tot 4 eieren op de vegetatieresten gelegd. Door het omringende water zijn ze enigszins beschermd tegen landroofdieren. De baboenakka, of moerasbuizerd, is de algemeenste roofvogel langs de rivier. Hij leeft voornamelijk van vis en andere kleine waterdieren. Opmerkelijk is zijn witte kop die hij gemeen heeft met andere visetende roofvogels. Het kusewijnengebied is vooral belangrijk omdat er een groot aantal ecosystemen op een relatief klein gebied voorkomt. Het gebied is daarom zeer rijk aan soorten en een stronghold voor onder andere kaimannen, reuzenotters en zeekoeien.